Waar is de rest van je gedicht? Zo'n eenzame mens, midden in de nacht. En dat terwijl ik met mijn moeder bij mijn zus tezamen was. Eenzamer ken ik ze niet. Komen jullie aangevlogen? Kon mijn ogen niet geloven, twee die één zijn, samen één geheel. Strijk jullie naast me in het verse gras, mocht ik dit meemaken. 12 minuten, stil in elkaar. Dank mijn extatische vlinders, diepe diep. Bedankt, is getiteld Machteloos. Ik heb een regel geplukt en daar staat: en daar waar straks de zon opgaat, van wie is dat dan? Kom dan maar. Ik weet niet of het een voorspellende regel is, ik hoop het. Muren breek open, gordijnen, schuif van de ramen vandaan. Wolken drijf voort, laat de sterren schijnen. Diep in de nacht, boven de huizen, bloeiende struiken, een enkele bank. En daar, waar straks de zon opgaat, klinkt een rauwe stem. Onverstaanbare woorden, trillingen van geluid, opgenomen in de nacht. Langs lanen van weten waard goedhartig geloof. Is dat weer van jou? Langs lanen. Kijk eens. Drie voorbijgangers. Langs lanen van weten waard goedhartig gevuld met twijfel. Diepzinnig een fazant. Hij staart, ziet het einde van de weg en denkt aan de sanctuary. Hij komt vogels toe en voelt mee. Hij zegt dat we moeten weten wat wij isoleren ook mee willen doen en laten. Hij kwettert uitgelaten over het trottoir. Een geletterd man is hij, maar in het boudoir is hij voor een gevaar. Wat zou hij anders willen doen denken? Met zijn hond. Het is al wat later, maar toch nog op tijd wordt hij uitgelaten. Breed lachend steekt hij over en de zijweg in. Meid mij aan te kijken. Wanneer hebben wij voor het laatst gespeeld? De hond erachteraan. Ja, natuurlijk. Zo'n beestje doet graag wat avontuurlijk. Een beetje dan. Want wat heb je eraan om als hond uit de band te springen? Straf en slaag wordt uitgedeeld. Want delen doen ze graag als het erom gaat te straffen. De baasjes van vandaag hebben een beestje, want ze kunnen zelf niet blaffen, als randvisiering op hun eigen feestje. En daar komt Co, die door het leven werd verwond. Hij slingert naar zijn huis, voorbij de wingerd. Zijn handen houdt hij om een apensteel gekromd. Zwaaiend met die stok een aangeschoten wuiven, gaat hij langs de straat, hij groet de duiven. Steekt hij over op de weg waarlangs hij zwalkte. In het midden blijft hij staan bij letters die een vrolijk spelend kind daar gisteren kalkte. Een auto rondt hem ruim en maakt geen spetters. Wie weet wat Co meedraaiend zijn vuist doet ballen. Maar de afstand snel steeds groter moet vergeten. Wat beduiden letters op de grond en die getallen? Co bekijkt iets dat hij altijd heeft geweten. Hij draait zijn hoofd om omgekeerd te lezen welk geheim werd meegedeeld aan het asfalt grijs. De onvreemde werd bewaard, maar deze letters geven hun bedoeling hem niet prijs. Met zijn beschonken brein herkent hij vorm, maar dat brein staat open voor iets anders dat een richting kennen laat.
Kool kijkt op. De stilte in de straat zwelt aan tot boven alle normen. Alsof iets of iemand hem geroepen heeft, staart Kool de straat in en antwoordt zijn fantasie. Schreeuwt uit alle macht, wat is er? En beleeft tot twee man toe iets, het lijkt wel haast magie, een antwoord dat ik niet hoef te kennen. Voor een ander was het toch bestemd. Kool, hij keert zich om, zichtbaar ontevreden. En met zijn zware stappen, hij beweegt zich ongeremd, opent zich in herinnering naar het verleden en naar zijn verlies. Zijn stem, vlak van machteloosheid, doorsnijdt de stilte die nog steeds niet werd verzacht. Hij roept, Johanna, woedend. Dan van boosheid en verdriet, het onverdraaglijke van zijn lijden, wacht hij op een derde antwoord. Dat komt er niet. Hij mompelt wat en zonder verder om te zien, strompelt hij verder. Hij zal wel bij zijn woning zijn gekomen. Het werd de laatste keer dat ik hem zag in onze straat. De laatste keer alvorens hij werd opgenomen. Maar nog weer later, ik was er wat voorbij gereden, zag ik hem staan oreren naast een vrouw in een ander stadsdeel